Zo. Raam dichtmaken. Kom, ik kwam chill live doe even snel. Usap tak minawa mga voor realiteit. Elk geval me bar odina alasi. Minawa man voor pure realiteit. En ik zeg het altijd. If me fout, alles maar mag corrigeren me. Maar het hangt er vanaf van je tak commit me. If me pchin fout, inwantori, alles maar mag corrigeren. Maar het hangt er vanaf. Respect moet je uitstralen en respect moet je weten te dwingen. Begrijp je? Zelfrespect begint bij jezelf. If you want is maar respecten you, im respecten je mens, je geestelijke, je mens zijn, de wijze hoe je leeft, hoe je denkt. Eerste respect die je verwacht dat mensen je moeten geven, moet van jouzelf komen. U moet het weten af te dwingen. Soms komt het heel streng over, soms komt het een passie over. Het lijkt alsof jij onbeschoft bent, omdat jij eigenlijk je ego wil hoog houden voor het respect die je eigenlijk afdwingt. Dan moet je hem onder venitori. Eenmaal misdong, ik ben straks bezig, dan moet je hem onder venitori. De laatste tijden, dan mishitaki asansa de ma ekari wisi ade in insranang. Dat want taki de mataka modernisatie voor wisi, de mataki amang tek vaart nono de insranang. Ik weet niet hoe het komt, taki alasma walesi is totunanga wisi. Alasma om me kennis, suma no me kennis ete nanga wisi walesi, om me kennis walesi wel nanga wisi, voor sabi fa ade. Begrijp je, iets dat je nooit hebt meegemaakt, kan je niet erover praten. Met tegen is maar altijd, no lafwansma, als je ziet dat iemand ziek is. En ik heb het gisteren gezegd, hoe ben je nou op een vergadering, dan hoe ben je takwantori met tegen de man, uno mek abigi mo funu korunu. Taki ine vrede sani. Mi tegen maar altijd in alibi you na vrede sani. Maar je moet wel voorzichtig zijn. Wat ik de laatste tijden opmerk, ik krijg heel veel gevallen van wisi sa trawan dunanga trawang. Sa libisma e dunanga de strefi. Soms gaat het om jaloezie. Soms gaat het om het succes. Sa atrawang boeken in Libi. Soms gaat het om dat atrawang abemchin betre mora trawang. Soms gaat het taki amadat baywa wagi adat no abi. Trawang, er zijn mensen die geboren zijn. Dat ze zijn allergisch tegen vooruitgang. Je hebt mensen die, bijvoorbeeld taki, het moment dat je over vooruitgang wil praten met bepaalde mensen. Het moment dat je over vooruitgang wil praten met bepaalde figuren, dan lijkt het alsof je ruzie zoekt met ze. Je hebt mensen die niet geloven in vooruitgang. Je hebt mensen die geloven dat als ik gewoon op een berg zit, dan gaan er gouden regens, gouden druppels van boven komen naar beneden. En dan, ja, ga ik een goed leven hebben. Mi grandma botaki opposeki ching. En mo leggen was aan uit tide. Na takru ati bigay na nga dong en mek wisi ontsta. En daarom mek je de laatste tijden teme lukumi roko samen mek media. A wisi nemen toe in Sranang. Mitake altijd wisi ne kirisma. Wisi ne kirisma. Na je nalatenschap. Na je nalatenschap. Na je stoere taal ook kiriu. A wisi ne kiriu if je treffen voorzorgsmaatregelen. Voor asani samit you. Maar meestal, wat doen jullie meestal? Wil a eerste prijs we bezoek naar Datra. Te umiti wan bepaalde sani ino libi.
Je kies wan korsu sang you no sabi fafugo omnanging. Eerste ding die jullie doen, we longo na datra. We longo na datra, datra e horu na atoso, zonder voor datra kan vinden na oorzaak. En wat de meeste mensen niet weten, te was ma wish you longo na atoso lek eerste, in berika tak abedi tap sa de poti, a kane solis na moro lek 50 sma de tap abedi dati. En inwa atoso leanga yorka. Ala takru yeye fu grond tapu de inwa atoso. Mortuarium. De yorka da pena presi fu yorka na nga bakru. Wa atoso. Montakend letterlijk meku sabi. Adatra sa oteku op. Hij gaat moeite maken dat je weer veilig thuis komt. Maar het geestelijke sa e tackle you inwa atoso. Meestal unap aifushing. Ik kan erover praten. Ik had het al gezegd in een vorige programma van me. Mi shisana yorka. Mi mitnanga yorka. Mi shitakru yeye. Mi aisa gados Jimmy. Ik wil mijn oog behouden. Mino wan dungru mi ai. Ik wil door blijven zien. Omdat ik niet ervoor heb gevraagd om dingen te kunnen zien. Wat er de laatste tijden gebeurt. Wie zie je in alle soort vormen. A wismang sang abi en takru ati en takru sil. Hij weet eigenlijk welk contract hij gaat tekenen met de duivel. Dat wil zeggen, a wisimang en meeste ogri sasma edu nangawan trouwang onterecht. Zo lees je. Soms is het terecht uit boosheid. Soms is het onterecht. Soms is het gewoon zomaar omdat je de persoon niet gunt. Dan krijg je het idee, er gaat iets in je oren fluisteren, dat doe het. Ik ga jullie één ding zeggen. Sana a bescherming voor wat obja man. San denanga wan true obja. Ano fake. Moju wan tackle san nakmi. Mi chami bus go service na wan presi. De man asnesi. Doe een fout aan tap mi bus. Pe mi machine ben kon broko. Ik ben 2 keer naar de politie geweest. Ze hebben nooit werking van gemaakt. Ik denk, eenmaal ik geen geweld mag plegen, dan moet er wel een fassie zijn om mijn vijand uit te roeien. Toen misdon la oso. Want saniteit mi doe dat. Maar mine me luku mine sheng. Want santek doe dat. Mekas nisi scheid wan scheid. Uiteindelijk, mi ate brong. Want toen mijn tijd, meneer Flo, je moet teruggaan bij de Chinees. Die mi gona as nisi regeren aan mi. Uiteindelijk was aan het tegen mi. Gona so wan presi. Doe so wan sani. Doe so wan sani. Dat je shitak as nisi dati. Ik kies wan soro. Ik kies wan kokobe. Ik kies wan bigi ede. Pen nooit moro even je isapu zeide. Omdat die ama vernietig mi apleti. Dan later was aan temi baka doe het niet. Het is een beproeving. Maar wat men niet verstaat. Het is een geestelijke bescherming. Die met jou loopt. Want als ik nu ga. En me onthoofd als neeselijk Highlander. Dan ga ik de bak in. Maar het geestelijke kan je niet beschermen. Inoma vet lange a geestelijke. Want Santak doe het niet. Geloof me, het is heel makkelijk gekomen om mijn machine van mijn bus helemaal te vernieuwen. Dan mi denk boy sang, if mi no be tertelanga 10. Mi ben ruimas neesie dat op in het geestelijke wereld. Dat wil zeggen, die zelfbeheersing heb ik. Maar no tak taki na somi prululutang. Ano somi prululutang, maar iniwas masa sabi agru wiri. Hoor wakker basi terecht. Sawas madua ogrinaging. Je gaat het voelen. Maar je hebt ook het ander soort van visie. De persoon is gewoon jaloers op je. Je no be op kanker. Plotseling want die je wikia kanker. Je go gewoon want chindraad e krabi na futu.
inap suiker, adra dati, yo jere na infectie, talanga is dat woro ik moppen uit die voeten. Je ziet dat er wormen uit je lichaam komen. Wat men niet weet, je wiki gewoon one day, je kies een barsende hoofdpijn, je gona datra in, datra uit, datra no maar fen noti, talanga de man is zo pijnstillend. Maar dat wil niet zeggen dat ze je geholpen hebben. Met wat het geestelijke met jou doet. Omdat dat geestelijke marteling is verschrikkelijk pijnlijk. Sayuno sabio longa datra. En wat ik eigenlijk niet versta van bepaalde mensen. Ik vind het wel erg als mensen niet ver willen denken. En daarom lijkt het alsof ik onbeschoft ben. Het lijkt alsof ik agressief ben. Ik ben niet agressief, maar ik ben niet meer in het domme rijk. Mino demoro in a dongron tapu. Mino demoro in grang. Mi deno tap a leti pasi. En te was ma te yu bopo tap a reti pasi. Te yu dekbat itap a reti pasi. Dan was ma wa chari goin broeia baka. Was ma wa chari goin dungru baka. Dan ga je snel geïrriteerd raken. Dan lijkt het alsof je onbeschoft bent. Vele mensen begrijpen, maar vele willen me niet begrijpen. Je wiki. I vorder in Euroko. A collega no loopt zo. Hij gona e ogri presi, hij doa ogri nangei. I apwan vrouw, yanga vrouw apwan tak-taki, wameji wan batra langa, hij loben di sting. Ta langa ama tegi tak a vrouw draai kon baka na you, terwijl as massa you go abe ogri praxeri, dat doet iets negatief met jou. Dat je kiest voor een bepaalde siki. Het eerste die jullie meestal doen, we longo na datra. Want jullie geloven niet in het cultuur. Jullie geloven niet in het geestelijke, want het is ons vanaf jongs af aangeleerd dat het een wind in het takroeje, kromanti na takroeje, apuku na takroeje, kabra na takroeje, het zijn kwaardige geesten oproepen. En wat is er eigenlijk gebeurd? Het is de inplanting, het is de lering die de witte mens voor ons hebben voortgeplant en het gaat door. Ze hebben ons daarmee geleerd en daarom zijn de meeste Krioro, Blakasma, in Longona Kerki, omdat die de brief in de schreef. De brief in Sa'a Wetman Bukutaki. De brief in Sa'a Bijbel Taki, terwijl ano de beschrijft van Bijbel. Dus ze leven niet van zichzelf. Ze leven eigenlijk met de kracht en de kennis dat iemand zo eigenlijk voorhoudt. De man tak die houdt een woordje voor hun mond. Dat de man elibi volgens de Bijbel. Maar de man elibi volgens de schreef. En daarom, te bepaalde slag nakding. If de no longo na datra. Dat er no fen jepi. Dat de longo na kerkim zogenaamd. De voorganger, zogenaamd. Alle klant zijn kong. Alles maar zijn gevestigd in een kerkie. Is een 1/10 rijker. Wordt de zogenaamde voorganger, asaptaki, er is een klant bij. Want jullie denken dat jullie vrienden zijn in de kerk, terwijl jullie gasten zijn. Jullie zijn prooien. Jullie zijn eigenlijk klanten van de voorganger. Jullie zijn klanten van de pastoor, de dominee. Jullie zijn klanten die elke maand, eind van de maand voor hun gaat storten. En weet je, if unofen ujepi in een kerkie, da laatste prijs bij wij lonko na Obiamang na Bonu Kampu. En vaak genoeg te de lonko na Bonu Kampu, dan de wa weer alle ahebi voeding tap you skouru. De wa weer alle ahebi voeding tap you skouru. Te asma kona you, zaken zijn misgegaan, dan vergeten ze hoe ze naar binnen zijn gekomen. Te akon denu tak asanko erg na asma, dan na bonumang ekisporning. Na dumang ekisporning. Na obiama ekisporning. Daarom met mine happen tap ala uroko sa economie. Tewa uroko o kontami. If you mentaliteit fout, you karakter fout. Vroeg ga ik je schijnen. Vroeg mo ontdek you. Omdat u go voor die obiama porning. Maar te u go na datra oso. Datra me kwa fout. Itron malengri man, itron siki man, ibe wakano je gooi rolstoel, une pora datraning. Het is een technische fout. Te ugona voorganger, we pai a kerki alamung. Alamu we stortu monija voorganger.
maar je ta in een rolstoel. Maar je bribi tak asanta je omeki waka. En tussen is don 10 jaar lang in een rolstoel. Toko na bonumang, utona obja kampu, ukona dumang. Te amek moeite, fi opok mopo uit asturu in sayubende. Dan zolang a obja man takip chintranga na we kis atibron. Maar die ubende na atoso, uno be ma liever commentaar ja datra. Wins datra di wan grijs tabletje dringing. Ino sabe fa tablette me kanga gotro watra. Wins datra di wan spoiti ne accents ana spoiti. Maar tere kona objaman abonu kampu, tere proberi fu opoknapu, of je mek moeite fu Dresden, te wan san lopen mes, de waka porju nena doro. Maar ab datra san kirju, a datra san mek you malingri, ak voorganger sa je payi money continu, san zogenaamd yagi heilige geen spoor uit die sting, une liever commentaar nooit, komitamang. En daarom mitaki, iniwan sansa unu edulek libisma, u let op maniri. Heb je niet genoeg tijd voor jezelf om je eigen onderzoekingen te doen? Wat is jouw karakter? Wat is jouw mentaliteit? Wat is jouw leefdenken? Wat is jouw denken naar een ander toe? Dat is wat vele mensen vergeten. U loopt luku van wasma maniri tang. U loopt luku van asma e de bigi. U loopt luku van asma e denki. Maar we vergeten voor luku eno egi spiegel. Voor luku sana awala bapal sande in mi ai. Jullie vergeten het. En daarom, teme laatste tijd mesje daki awisi en nemen voort. En nemen toe in sranang. Awisi e kirju te une brief tak na wisi. Awisi e kirju te we bribi tak jong bonu na disi. En de moro makkelijke prooi. Voor de wisi na de smasane bribi in kulturu. Ze zijn de makkelijkste prooien die awisman. You know abi suiker. You know abi hoge bloed. You know op een bepaalde siki. Je kies wan soro en stop nooit moro. De you gonna datra. Ta soro ne dresi. A eerste zan sa datre du eteke stilzag. Da isaba sinita zagen, wieder wagen. Yo las je futu. En meestal, te bepaalde sma doe bepaalde operaties ba in Libi. Dan de mataki da restaurant saldo. Dan de lonko na obiamanu. Dan you mus sukkel na nga ding. Dan you mus mek moeite na nga ding. Mek wan fout. Mek wan fout. De tak vanaf I afotori na strati. Vanaf I auma de diki. De diki her in oso. De dika her presivivsano den sreka. De taksani dus alles wat negatief is over jou. Lopen ze op straat te vertellen. Terwijl adatra zijn of een jepi. Nooit we koswan datra. A voorganger zijn nyamu money. Tia langa. Une koseng. Daarom metaki. Tewe du vinger aanwijzen komitwa libisma. En het arrogant gedrag van jullie mensen. Als jullie hulpzoekende zijn. Ik ga er altijd. Ik ben iemand iedereen weet dat ik streng ben. Ik ga niet kunnen komen doen alsof. Ik ben een realist. Ik ga nooit dwars door de zee. Ik ga altijd recht door zee. Ik ben geen dwars. Temi oduansani. Ik kan kanga 1 miljoen na mi tapu. If mi sabitaki awroko di sino de weggelegd die mi, ga ik het niet aannemen. Ik ga het niet doen. Omdat money ne play mi basi. En daarom alade mi manja een broodje met pindakaas. Omdat vele mensen met het idee rondlopen. De waka zwerf. Bonuma in, bonuma uit. Bonuma in, bonuma uit. Winti pre in, winti pre uit. Tedo doro no na wasma sa o forum ding. Committee afasi fa asan e horen. Meestal raken ze geïrriteerd. En dat is het. En daarom, Tesma wish you.
Ana sem di sasma wish you, a wise kiss you. Wisi man abiteng. Wisi na wan proces. Te yu longo ye shitak ine fen yepi. Ye siki alenge kong ide ina sneeuw ma ye warang. Ide ina kouru. Ide ina kouru. Yude ina kouru ye fire. Ide ina fire ye kouru. Da me begi ini was masa apwa bigi mofo. Te you no fear sana wisi. Te you no fear yorka korsu, you no fear feba. Yorka feba. Was mano senwa takrusil fu terroriser you. Te you asandat no make, you no make asandat mee. Ga je anders praten. De mensen die een grote mond opzetten. Tak mine brief in de sandisi. Wisi na laulau sani. Mina ma say nya wisi. Me skopeng. Ai. No me grap. No me grap. Te aslag dat no nak you. Praat je anders. Te aslag dat nak you. Soms heb je niet de gelegenheid om te praten. Soms ga je dingen zien. Je brein nooit moro yeshi. Zo gelul. Ja. Even, iemand blijft bellen. Je legt neer te lezen naast mij, je ziet toch als mij dan bel. Ongegeneerd. Ja. Je jere wan sani wan bepaalde geluid. Soms kan je niet terug vertellen wat je hebt gehoord, je dofu. Soms yo shiwa sani. Yo takwa sani. Nooit moro imofo et shifu taki. Dat wil zeggen, adi dibri altijd is suku wan slachtoffer. Te adi dibri suku wan slachtoffer, in verleen je schrijfelijk slachtoffer. Doordien je zegt dat het cultuur takroeien is. Doordien je met het idee rondloopt dat bonumana takrumang na wismang. De goeie niet nagesproken, de wisma ook niet nagesproken. Maar daarom weet ik, je mag me 1 miljoen betalen. Als je niet wil houden aan mijn regels, mag je opdonderen. Zo simpel is het. Toch? Omdat te ulon toe. Na be precies aan ja om het €2 funu. De precies aan de ma vernietigunu. De precies aan de ma do om het kwai na ngonu. Chapori inu libi. Je go je dresa soro. Ine fen yepi. Dat te ook een principe was maar ik probeer met moeite voor puri in apeti. Hebben jullie meestal een grote BEK, soms bepaalde van ze. En daarom meki, a wisi sa je las hoop na dat ik kirju. Na asoro sa you abi, na dat ook kirju. Omdat meestal une bribi, omdat die wa lolibisma hebben hun mond voor hun straf. Mine brib de sandati. Ay sumami, boy, kane wa omu otegas matak meneer, opa luku isting. Nee, ik geloof net dat soort dingen zijn, rommels en dat soort dingen. Ja, want tante, ik kies wan boskopu, atak asikifa boydis aan nog gewoon. Laten we het buiten gaan zoeken. Nee, dat wat ik ajorka tek presikba. En daarom moeten jullie niemand dwingen die niet wil komen. In het cultuur. Jullie moeten mensen niet dwingen. Omdat a detakteyo char asmakon na a obiamang, a bonu kampu, en a obiamo ki strobi. Omdat die anok mopo uit de ati. En als je iets probeert te doen, het komt niet uit je hart. Je wil geen medewerking verlenen. Je wil mensen ongenoegen doen. Omdat je denkt dat ze hebben gebracht om hulp te zoeken. Dan wat denk je dat er later gaat gebeuren? Je gaat komen, maar je geloof is niet hier. Dan ga je komen baden en toch ga je doodgaan. Dat te iko wasi dat tamarai dede dat de motak na bonuma kiryu. Dotak na obiama kiryu. Maar asma sang iksa chari kong. You ma, you pa, you omu, you tante, you neef, you mati say mek moeite di you. Na wan genoegen je dwing. Maar anok mopo uit die ati. En daarom ik wisi o kiryu. Na a denki, na a ego, na a arrogantie, na a domheid, na a bribi say no abi. Na dat ekiriu meestal. Mano tak na wisi ekiriu. Omdat te ab smasa o wish you. Go suku etakru yeye. Na presi. Fu fuck you up.
Dan a takruye sa go kari. You no sap if abe ap kanker. You no sap if na wagi be na ken kiri. You no sabi if asma disi na wan takruye sneki be betting. You no sabi tambe kirasma. En te asma go kar e takruye. La kutak waf de so takruye dat die kon tevoorschijn. Zo boven komen. Misschien zoals maar bij kirevi. Kan het zoals maar bij angestrevi. Kan het zoals maar bij douansani. Gewoon je wakananga zelfmoordplannen. Je wakananga zelfmoordplannen. Omdat die ageisas maar go roepen op naar dat bij kiring. As massa a je sa go kari. Fu wis you. Toch? Na sneki bij betting. Asma atakru ye sa a wisma go suku. Na presi. Na wagi bij kire a reding. En daarom bepaalde maar shitaki, wawage draai tapu, ala de 5 e zitten de ik mopo eruit, zo als chauffeur dede, abe setji eng. I verstaan, abe setji eng. As masang eigenlijk, a jesa de go zoeken as maar be dede na watra. Dan wat blijkt, wat denk je dat er gaat gebeuren? Kan de ifado even in wan gotro, je las libi. En daarom mek je me juwan tori. Mi be yere wa chimop. Tak wamang e vrouw be las libi. Da ama e kree ala day. Tak mi no mata sondra vrouw yere. Betre mi dede tu. Ala neta me kree. Ala neta me kree. Da ma tak da betre dede kote kamantu. Da ma no be mamoro. Dama no mamoro ano ma ekri. Ne wa 3 uur maten na ma yere tapadoro ven. Klop, klop, klop. Klop, klop, klop. Yera man. Who's there? Suma dape. Wie is het? Yering. Na mi dede. Ala neti ye karmi. Tidem konteki. Yera ma dede idoro. Yera yere dede a. Yere mi bri taki kong. Masamo du. Mogo ifa e bat. Mo make mi klaar. Dan te je contact me, dat je chamigwe netjes. Maar inama ati amei vrede, dat sama do. Dama lute de mek de wachta fesi. Dama wakana bakadoro da sleupogwe. Dama tekwa asi. Waf de snel asi. Dama teka asi. Dama bige naka asi da asi charama long. Maar snelheid van asi behe zodanig. Da asi inalong da asi skope enkel. A skope futu da dry tapu. Da asi dry tapu. Da ma fadon fa asi da ma flame nake ede. Da ma ede panya. En isatak ine dede director. Ne ama panya. No amano dapina dungruf ye pamang. Da ma shitak o dede. Da ma do da me bari. Da me bari. Da plotsela ma shiwa mane fesi. Yera man. Sumana yu yeren. Mina dede toch. Yere o yeren. Iwanete wa asi. De sami wa tegi. Ino malonji dede te a tru dede kong. Maar daarom moet je dingen gaan oproepen sa ino ma destroy. Ga je gisteren oproepen sa yuna ben baka. Te kan fukar yorka in jajaf yagengwe baka. En dat ef sa nanga boom furusma. De go suku takru yeye fukan ko gudu. De suku takru yeye fukan ko aan de macht. De suku takru ye fu tekisma vrouw fu wisi fu mek krooi. De suku takru fu dunanga wan trawang. Maar tek karma e draai tek den baka. Dan willen ze zielig doen. Dat de vergiet sa de bedu. En daarom, zolang in a libi, je libi, je denki taki, you bribi, you ne bribi in wisi. You ne bribi in takrusani. Omdat a dominee schrijft en leri tak er is meer tussen hemel en aarde. A dat rasrefet tegen dat je moet het buiten zoeken. Maar doordien je naar Jehovah's getuigen, je naar moslim, je naar hindoe, je naar Mohammedan, je naar christen. En daarom zijn jullie de meeste slachtoffers van visie. Daar hebben jullie weer iets bij geleerd. Ja? De meeste mensen die niet geloven dat er meer is tussen hemel en aarde. En het duister, het presidie aleti. Zolang u een bribi, je troon slachtoffer. En daarom ano alla dede say guasabana in barche porti. Mi denk dat u verstaan me in wat code.